Hi, goedemorgen studenten. Ik zal vandaag doorgaan met boekhouden. We gaan nu, eigenlijk vanaf vandaag gaan we bezig zijn met de sommetjes die voorkomen bij het examen. Ik ben begonnen met het examenwerk 2015, dat ik met jullie wil behandelen. En we gaan dat doen. En tegelijkertijd, als je me hebt bestudeerd, zou je dan andere examenwerkjes ook zelf kunnen maken. We gaan bij som 1. Beschouw de bevolgende beweringen. De inventarislijst wordt aan de hand van de gegevens van de balans samengesteld. Dat geeft aan dat het niet waar is. Die is niet waar, want de inventarislijst wordt in controlevorm gemaakt. Ja, een debit en een creditzijde. En op een inventarislijst komt er voor de goederen die eigenlijk een goederenvoorraad van een bedrijf of een organisatie. Dat wordt samengesteld door iemand. Ja? En kijken we naar 2. Een verkorte inventaris is een inventaris waaraan bijlagen zijn toegevoegd. Een verkorte inventaris, ja? Dat moet je uit het hoofd kennen. Je moet weten wat een verkorte inventaris is. Is een inventaris waaraan bijlagen zijn toegevoegd. Ja, dat is een verkorte. Dus het antwoord is B. Alleen 2 is juist. Aan de hand van deze vraag zou je eigenlijk moeten weten, bij vraag 1, wat is een inventarislijst? Een inventarislijst, de antwoorden staan ergens in je handelskennisbundel. Samenvatting van handelskennis dat ik heb opgestuurd. Dus daar kan je dan de informatie vinden. Yes? En uit het hoofd moet je dus dit stukje nakijken. Wat is een inventarislijst? Ja? Gaan we naar vraag 2, of som 2, hoe noemen we dat? Hier aan deze kant hebben we de datum, wanneer de handelingen zijn gepleegd, of de feiten. Zo worden in de boekhouden wel feiten genoemd, maar we noemen ze ook wel posten. Ja, ze gaan met een datum. Wanneer de handeling is gepleegd, het is 5 januari, is er uit de kas genomen voor de huishouding voor 37.000. Januari 8 voor privégebruik uit de zaak genomen goederen voor 300 SRD. Januari 12 is er een kredietnota gezonden wegens kwaliteitsverschillen. Januari 25 betaald voor zwemlessen ten behoeve van de zoon van de eigenaar voor 120 SRD. Oké, goed. Men vraagt nu welke van de bovenstaande transacties worden in het diverse postenboek verwerkt. Wanneer je gaat studeren in je lesmateriaal, de boeken dat ik heb opgestuurd voor jullie, ga je dan nakijken wat is het diverse postenboek en welke rekeningen komen daarvoor of welke posten. De eerste bij deze som is dat voor privégebruik uit de zaak genomen goederen. De eerste kan je niet zeggen dat het 5 januari is. Waarom? Omdat er hier staat uit de kas genomen voor de huishouding. Welke huishouding? Dus er wordt niet specifiek aangegeven welke huishouding. Dus je kan hem niet in de diverse postenboek plaatsen. Als je weet als het eigenlijk voor privé is gedaan, dan pas kan je hem in de diverse postenboek plaatsen. Yes? Zoiets zou eigenlijk in het kasboek opgenomen moeten worden. In het kasboek, want je hebt gedaan uit de kas genomen voor de huishouding. Gaat dan naar het kasboek. En voor wie zou eigenlijk voor een crediteur moeten zijn? Want je gaat hem betalen. Maar in dit geval vraagt men de diverse postenboek. Dus nummer 5 kunnen we niet plaatsen in de diverse postenboek. Gaan we naar januari 8 voor privégebruik uit de zaak genomen goederen. Het wordt speciaal aangegeven dat het voor privé is. Ja? En privé gaat altijd naar diverse postenboek. Er moet staan privé. Gaan we naar 12. Na 12 staat er een kredietnota gezonden wegens kwaliteitsverschillen. Dat betekent een kredietnota gezonden, teruggezonden naar iemand toe vanwege de kwaliteitsverschillen. Waarom? Waarvoor? Er staat waarvoor, dus hij gaat naar diverse postenboek. Zo zie je het verschil waar hij thuis hoort. Als er hier had geschreven kredietnota gezonden, op puntjes de naam van de persoon, zou hij naar een crediteurenboek moeten gaan. Ja?
Januari 25 betaald voor zwemlessen ten behoeve van de zoon van de eigenaar. Ja, dit komt niet in het diverse postenboek. Waarom? Hij heeft gewoon betaald. Niemand zegt als hij het geld terug gaat zetten. Betaald voor zwemlessen ten behoeve van de zoon van de eigenaar. Dus als het eigenlijk zo was dat hij privé, als er stond privé, dan zou hij wel in de diverse postenboek komen. Maar omdat er geen privé staat, het is eigenlijk privé, maar er staat niet specifiek aan dat het voor privé is, voor privégebruik is. Ja? Als we kijken, dus we praten over de tussenrekening. De diverse postenboek is eigenlijk een tussenrekening. Men ziet hem als een tussenrekening, omdat je soms iets doet, een handeling pleegt, waarbij je nog niet weet waar hij thuis hoort. Ja? Dat gebeurt meestal bij een diverse postenboek. Dus het antwoord is C. Het is 8 en 12. Ja? Omdat je specifiek hebt kunnen aangeven waar hij thuis hoort. Want je kan deze weer op een ander plekje plaatsen. Oké, gaan we naar som 3. Som 3 zegt 5 februari, dus op 5 februari is er gebeurd. Een factuurnummer 6 ontvangen van D. Dwarka Wanika voor diverse goederen 10.300 met een vrachtkosten van 200 SRI. 10 worden samen opgeteld, wordt 10.500. In het grootboek wordt de rekening goederen naar aanleiding van de bovenstaande. Moet je dan dit aangeven? Het antwoord heb ik hier aangegeven. Het is C, 10.500 en het wordt gedebiteerd. Hoe kom ik daarop? Je moet ten eerste weten, wanneer je een factuur hebt ontvangen, dat betekent we hebben ingekocht. We hebben inkopen gedaan. Wat gebeurt er met onze inkopen? Onze inkopen worden meer. Dus we gaan inkopen doen en de goederen worden meer. Dus je moet erop letten. Factuurnummer ontvangen. Dat betekent iemand heeft een offerte voor jou gestuurd dat je moet betalen. Jij hebt spullen gekocht bij iemand. Oké, als je deze spullen hebt gekocht, worden jouw goederen meer op je voorraad en je moet de persoon betalen. De persoon Dwarka die je moet betalen, wordt ook wel de crediteur genoemd. Ja, hij wordt ook wel de crediteur genoemd. Dus je moet er goed op letten. Dit moet je uit het hoofd kennen. Wanneer je inkopen doet, worden je goederen meer. En wanneer je inkopen doet, betaal je de crediteur. Oké, en wat gaan we betalen? We betalen de kosten voor de goederen zelf en ook de vrachtkosten in zijn totaal. Dus hij wordt opgeteld. De vrachtkosten worden altijd opgeteld bij de inkopen. Waarbij je de totale bedrag in rekening moet nemen. Dus op het grootboek rekening van goederen, naar aanleiding van het bovenstaande wat er hier is aangegeven, wordt 10.500 gedebiteerd voor het bedrag op de balans goederen. We hebben hier een balans gemaakt voor een goederenrekening. Dit is de debetzijde en dit is de creditzijde. Bij de debetzijde komen alle ontvangsten en aan de creditzijde komen alle schulden. Yes? Ik sluit hierbij af onze les 2. En ik kijk er naar uit als er vragen zijn. Ja? Dit zijn de 3 sommetjes dus dat we voor les 2 hebben gedaan. Kijken jullie uit naar les 3. Een fijne middag.